Sinds de tv-serie Even Geen Cent Te Makken met het gezin van zanger René Vroger hebben verschillende voedselbanken het een stuk drukker gekregen. Het lijkt erop dat mensen door dit soort tv-programma's makkelijker aankloppen voor hulp. Hoe staat het met de voedselbank in Nijmegen? Zo'n serie romantiseert wel een beetje, moet ik zeggen. Maar levert inderdaad meer mensen op die zeggen van ik wil wel bij de voedselbank komen werken. En je hoopt ook dat het leveranciers oplevert. Maar gezien de economische tijd is dat wat moeilijker geworden. Terwijl wij gewoon concreet echt eten nodig hebben. Dus daar zit toch nog wel een probleem. Is het nou alleen een hulporganisatie? Nee, de voedselbank is niet alleen een hulporganisatie. Het is echt een maatschappelijke organisatie die met veel vrijwilligers werkt voor mensen die echt eten tekort komen. Ze worden gescreend. Mensen hebben wel eens vooroordelen ten opzichte van onze cliënten, zoals wij ze noemen. Maar het gaat echt om mensen die het nodig hebben. Dus het is veel meer als zomaar een hulporganisatie. De voedselnood doet zich meestal voor in de laatste week van de maand. Het klinkt onwaarschijnlijk in het welvarende Nederland, maar geen geld meer hebben om eten te kopen, ja, dat komt vaker voor dan we denken. Ja, de regio, dan denk ik dus aan het gebied van Kanaal 13. En dat zijn dan, ja, ik denk wel zo'n 1200-1300 gezinnen. Dus als je dat met 2,5-3 vermenigvuldigt, dan gaat het toch om een serieus aantal mensen. Alleen in Nijmegen al zijn er 300 gezinnen. Wat is nou het leefpatroon of het leefgeld, zeg maar, wat je moet hebben om in aanmerking te komen voor? Ik kan me voorstellen dat mensen zeggen van nou, ik heb nog wat te besteden. Volgens mij kom ik daar nooit voor in aanmerking. Ja, het is de screening is streng. In principe gaat het om, als je niet meer te besteden hebt dan €175, let wel, per maand. En als je dus een gezin hebt en twee kinderen, dan komt daar €25 per kind bij. Dus als je €225 te besteden hebt, dan alleen daaronder kom je in aanmerking voor een aanvullend pakket zoals wij die mogen maken. Nou, dat is hem dan, het pakket. Wat zit er nou precies in? Dat is heel wisselend per week. We proberen een zo afwisselend mogelijk pakket te maken. Maar dat is natuurlijk afhankelijk van de producten die wij aangeboden krijgen. Ik kan wel een voorbeeldje geven. We hebben hier een pak koffie deze week. Soep. Vlees. Macaroni. En dit vullen we aan met producten die wij in de koeling en in de vries hebben. De vries, daar hebben we al iedere week brood. Daar kunnen we op zich heel makkelijk aankomen. Bakkers die sparen dit op voor ons en die doen dat in hun eigen vries. En één keer in de week dan rijden wij met de koelbus een aantal bakkers af. En dan halen we dat op en dan doen we dat bij ons in de vries. En dan kan dat vrijdagochtend, want vrijdagochtend is altijd het uitdelen van de pakketten die wij dan op locatie doen. We hebben 5 uitdeelpunten in Nijmegen waar onze cliënten naartoe komen. Daar gaan de kratjes naartoe. En daar wordt dan ook aangevuld met vers producten, wat we moeten koelen. Ze worden tegenwoordig heel nauwkeurig ook gecontroleerd door de Voedsel- en Warenautoriteit, die ook eisen stelt dat wij de vers producten ook minimaal met een temperatuur van 7 graden op de uitdeelpunten brengen. Dus dat heeft ook nogal wat consequenties in het vervoer van de vers producten. Dus we kijken op het ogenblik ook uit naar wat meer middelen om dit gekoeld te vervoeren. Wat zijn nou echt producten die zeggen van nou, daar zitten we gewoon echt op te wachten, dat is er gewoon niet. Producten waar wij eigenlijk een tekort aan hebben is vlees, vleesproducten, fruit, groenten. Dat zijn dus vers producten, is op zich best wel moeilijk om aan te komen.